Niels, gefeliciteerd als eenling. Klop je eigenlijk al je medevluchters en maak je het af in reizen? Ja, dank u wel. Dat klopt. Had je dat gevoel onderweg? Was je erop gebrand om hier te winnen? Ja, ik had er zin in vandaag. Ik merkte al snel dat ik goede benen had en ik voelde me goed. Het is wel nog even een uitdaging om in de kopgroep te komen. Want ik had in eerste instantie zat ik niet in de waaier, dus toen ben ik in mijn eentje overgestoken. Dus en toen eenmaal de aanvallen starten was het wel goed kijken met welke renners mee te springen. Maar een aantal ploegen goed vertegenwoordigd. Dus ik kwam er al snel achter dat het wel lastig was om op die manier weg te komen. Dus ik denk van ik moet zelf het initiatief nemen en hopen dat er andere renners naartoe springen en dat we op die manier wegrijden. En dan nog ga je natuurlijk volle finale in met twee man van Beat en je loont je toch af. Ja, dat was niet de bedoeling in eerste instantie. Toen ik nog samen met Martijn Budding zat, toen had ik het goed onder controle. En toen Havik erbij kwam, was het even jammer, even schakelen, maar ik had toch wel een goed gevoel erover en ik voelde me goed. Dus ik denk gewoon draaien houden en twee renners kan ik handelen. En gewoon zorgen dat ik niet verrast werd door die aanvallen van hun. En die begonnen met, ik denk, 4 kilometer te gaan ongeveer. En toen zei ik ook meteen van, nou, als jullie gaan aanvallen, ga ik ook niet meer meedraaien. Dus toen volgden er nog een paar, maar ik kon ze allemaal goed pareren. En laatste bocht ging dan als tweede in. Eigenlijk net op het moment dat ik mijn sprint aan wilde gaan, toen hoorde ik Budding roepen naar Havik dat hij van links kwam. Toen dacht ik van ja, nu gaat hij me naar buiten drukken. En toen kreeg hij een kleine voorsprong. Maar ik ging door en ik kon tot wiel komen en ik er overheen. Nou, dan win je van de week ook al in Bretagne, win je hier. Wat is je volgende doel? Mijn volgende koers wordt GP Criquelion in Frankrijk. In België, sorry. Volgende grote doel? Parijs-Roubaix. Dankjewel.